De mannen willen die hier ook graag op uur. Zo'n hele goede bal met twee. Dat de hand niet. Ja, die pakt hier een snel. Die pakt hier een grap. Dat is 70 meter. Dat is die bal al helemaal op zijn knieën. Dat klopt op zijn knieën. Ja, trap voor een derde dieper. Dus dat betekent opvang. Oh ja, dat komt. Grote post. Kijk eens wat in de brandenspanning als je achteroverleden. Dat is de vuurtjes uit de landschouw. Dat is een robot allemaal links. En links precies, dat is wat naar links. De 95% is hier gedaan.